Welkom meesken thuis, mijn naam is Jan Nicolai en dit is alweer de laatste uitsturing van Nijbeets Geert Terug. Waar je een weekenlang prachtige televisie gaan en ik het belooft het weer een spektakel te worden. We hebben zelfs uw verste items en de ontknoping van de soap uw toekomst. Ik zit hier net voor niks aan tafel. We beginnen namelijk met het talent van de dag. En het is Joert, uw cartoonist Douwe Dijkstra. Douwe, nou hast een hele protte als Sjenlid hier, Joert, en deze oude weken aan uw wasto meidjekist. Waar hast u leerd om zo mooi te tekenen? Nou ja, vooral op squallen en gewoon heel volle dwaan. En op squallen, begon dat al op de basis squallen? Ja, eigenlijk wel. Maar ik doe nooit een opleiding. Dat is art en design. Dat is gewoon tekening en grafische vormgeving. Daar heb ik heel veel geleerd. Ja, ik vreeg me al af van, is het nou een hele leuke hobby of worst ik in verder? Maar het is een opleiding al. Dus de worst ik echt in verder. Ja, zeker. En welke kant zou staan opwallen? Wat lijkt het die mooi? Ik zou het liefst illustratie willen doen. Illustraties. Dus zoals die tekens, wat mag ik me daarbij voorstellen? Past dat erbij of gaat het dan meer op de computer? Ja, het past er wel bij, maar het ken ik op de computer natuurlijk. En een illustratie ken ik 3D-wijs, zoals dat. Ja, dit is ik maken. Ja. Oké. Nou, ik word hier heel protte succes wensje in de toekomst. Maar nou eerst, mij de cartoon die zo goed voor uw meidjes is. Ik zou zeggen succes. Nou eerst gaan we naar een stuk muziek en dat wordt verzwargen terug de Baggelbaksjongers. Droog de bosken, droog de heide, door het zimmer dronken land. Droog de greppels en rozetten, zimmerwien en zimmerbrand. Stroepen wij, frank en vrij, en de reiziger naar de jongelui, schip en kei, soep en brei. Het is dus vakantiedij. Jonge reizen veilig jongen, bij de vogels in het woord. Jonge herten vol van langsme, jij het drinnen nieuwe lot. In het veld, zonder jeugd, kijk je gaat meer is, en je gaat meer is, heur de wind, zing misschien, denk wat ieder lang verdient. Litte zwemmen, litte zwarmje, ja wij hier vol goede moed. Want wij litten dus dat zwarmje, trouw de kreeft in dus dan stoet. Heilig groente, net om fiets, op de banen en met inverlet, maar die beeld en net om beeld, krijg van alles een mooi beeld. Heilig groente, net om fiets, op de banen en met inverlet, maar die beeld en net om beeld, krijg van alles een mooi beeld. Applaus voor de Baggelbaksjongers. Ik word accordeonist, vreeg je om hier even mij voorkomen. De Baggelbaksjongers, wat betekent een baggelbak eens? Nou, de baggelbak dat is een soort van houten bak die men vroeger maakte hier om daar de klien in te dwan. Clean, wat is dat? Nou, de klien dat weer van die wierte turf. En die wierte turf die men dan in die bak en dan die men wet erbij. En dan moest men stampen. Men moest stampen om dat inderdaad tot een soort brei te maken. En die brei die kwam oer een stukje loon, dat worden striepen neemt. En daar moest het droegie. En dan moest het droegie zolang tot het inderdaad hut worden weer. En dan stutst men het in soort van plakjes. En dat stapelde men op. En zodra het helemaal droog weer, dan kon men het broeken in een kachel. Dus een baggelbak, dat wordt eens broekt in de turf en verveling. Ik zeg dan ben je hier helemaal op je plak in het Lofmuseum van het Damshoes. Je hebt zo nog een nummer voor uw dwaan. En dat heet de Beetster Veet. Een protte succes daarbij. Ja, dank u wel.
Westerveld, oh Westerveld, oh Westerveld, oh Westerveld, wat lijkt de vrede ginnen, oh Westerveld, die dagen liedje telt, oh Westerveld, wij willen opnieuw beginnen, dat doen wij als waar u stelt. Ja, applaus voor de Baggelbaks, jongens. Applaus. En van hun nummer De Beetsterveert is het een liedstapje naar uw centrale item voor Joert. Dat is namelijk, had alles te kraaien met wetter en met scootjes. Er zijn namelijk 3 scootjeskippers hier in Nijbeets. Koos van Drunen met de Hoop doet leven. Henk Rechts met de Ut en Thuis. En Rinse Herma met de Angelina Smeltekop. Van de morgen naar zijn wedstrijd zit je in elkaar houden. En verzels weer uw reporter Thea Wouda erbij. 1924 is het oudste elektrische gemaal in Friesland. Het zorgde ervoor dat de grote Veenpolder bij Nijbeets droegmeeld waard. De pompen jouwen een goede indruk van de kracht waarmee het verzetten van het wetter badde. Als de pompen in werking binnen, wordt nou het wetter uit een Jervaargroeven 4 naar de Nije Veert pompt. Nou, daar komt de winnende skipper Rinse Herma met zijn bemanning. Omdat ze net mijn eigen scootje thuis komen kennen, wordt de bemanning ophellen met de turfbok om toch oer het wetter feestelijk inhellen te worden in eigen dorp. Waarom gooist je hem er nou in? Ja, hij lust het gewoon net. Wel is op bakboord en hij komt er in een stuurboord even voor deel. Hij komt makkelijk. Nee jongen, koe lang net. Ik makkelijk verdeel. Nee jongen, ik Maar ga dan er was bovenop batsen. Dan was toch die verliezen? Verlies, bakboord, het rug. De rug van pa. Ja. Sommige mannen leren het ik nooit joh. Ik wil daar in ieder geval nog wensje dank u wel, winnen. precies. Ja, doe ik maar die zwemprestaties. hè? Super. Wat een intocht voor de skippers. Daar komen de skippers al. Kom hier aan tafel, heren. Kom hier. Kom er maar bij. Ja, ik mag maar tussen je mies zitten, Leeuwak in de gaten. Oh, heren. Ik blijf maar tussen je min. Volgens mij speelt het er nou wat tussen je. Ja, dat weer een prachtige intocht van de skippers. En ik zei al, ik mag maar tussen hem in zitten blijven, want volgens mij speelt het er nog in het oor tussen hem. Daar moeten we misschien later nog even nog gaan, maar nou eerst wil ik terug in. Rijnse allereerst Lokwenske mij de nieuwe winning verzels. Nou weet van de man wat roeg waar. Leidt hij dat goed met die skip? Nou, wij hebben wat een zwierskip en wij hebben een goede bemanning. Dus dat als een beetje waait, dan ben wij wel wat beter als we heel weinig meer. Oké, dus dat leidt goed. Henk, hoe kan het nou dat in een scootje met een proteïne beter varen kan, zielen kan en dat een oor scootje juist met wat licht waar beter uit de voeten kan?
Ja, gewoon elk skip is oors. Ik bedoel, één skip is wat roender in de kim en de andere weer wat hoekiger. Het is gewoon wat van tuig dat je erop hebt, maar een boel lozing. Er zijn een boel factoren. Een protofactoren, oké. Dus en zowel skipper als het skip zelf had er invloed op? Ja, onder andere. Oké. Nou zei ik al, Jim Sille in de IFKS. Wat is, want de SKS is misschien, krijg ik wat meer bekend, maar wat is het verschil tussen IFKS en SKS? Nou ja, in wezen is het verschil net heel groot. Want het ben in de basis dezelfde skippen die varen. Maar de SKS bestaat wat langer. Het is een sletten kampioenschap. Daar mag je maar 14 skippen met mij doen. En IFKS is de nijopbrug. Daar door 64 skippen met mij. En dan mag elke niet in een skip heeft mij door mij doen. Als ik een scoot zie, dan zoek ik mij dan kennen. Ja, dat kan. Ja. Nou, ik denk dat het beter is dat ik maar hier aan tafel zit en en dat ik het ziel naar je moe lid. Maar het zou ik eens kennen. Henk, ik wil eens het chimmenkoor. Zoals van de morgen, hij hem dingen, maar kom je hem al vaker chin? Nee, in principe komen we elkaar net zien. Want hij zult in de lietsere klasse, wij in de gruttere klasse. En het is toch, hoe langer het skip is, hoe sneller dat uiteindelijk is. Dus we komen elkaar eigenlijk net zien. Oké, je komt elkaar weinig chin. Nou, in het kwad, in het zien worden van je hem allebei. Had je hem nou nog iets bereiken willen met het ziel, met het scootje, wat zou dat dan wezen? Reens als eerst voor jou. En we hebben een leuke week hebben in de IFKS. En het liefst hebben we dan maar een grote blauwe wimpel op het podium. Oké, heel duidelijk. Henk, voor jou. Ja, ik zou net weten wat ik erop zit met. Hetzelfde, hak in de gaten. Nou, dan moet je hem daar maar om strijden. Dat is, doen we dat. Nou is het zo, als het waar ben we zelfs tegen grutsk op uw scootjeskippers. En vandaar dat we een speciaal optreden voor je hebben. En dat komt er nou aan. Nou heren, dit is volgens mij wel een verrassing voor je. Dat wil ik wel heel, dit is nog pas een spektakel. Ik zal zeggen, ik ga nog een verrassing. Deze derde vrouw is ik voor je, want ik mag verder. Wij gaan verder in het programma, dus je mag er net om vechten, je mag eerlijk delen. Wij gaan nou verder, zelfs naar de cartoon, die zonder de cartoon van Douwe Dijkstra, liet hem maar zien aan het publiek. Ja, prachtig. De scootjes die liggen te wachten voor de sluis van het Beets. Wanneer zou het Safir wezen? Dat ze er doorheen kennen. Goed, dan ben wij nou aangekomen bij een tegenspietig onderdeel van het programma. Ik maak het stokje weerom aan het volgende dorp. Ik krijg het stokje er nou hierbij. We kennen hem zien. Ik moet eerlijk zeggen, hij is wat verloren sinds de vorige keer dat we hem zien hebben. Dat komt omdat wij hem tijdens mei aan uw houtkunstenaar Gerard Dijkstra. Die had er wat verhoringen in aanbracht. Hij had er al zijn creativiteit erin zetten. En hij had hem heel beetsters maken. Het goud zit erin. Voor de meesten die riek worden binnen van de turf. Maar dat wie een man peer.
De grootste deel is de rode vlag, de meesten die er minder van worden binnen. Maar dan is nou het moment dat ik hem dus echt oerdragen maat aan de Westerijn, het volgende dorp. Welkom. Ik zou alleen nog zeggen willen, 1, 2, 3, de Westerijn, die kan hem creëren. Wil je nog een paar woorden zeggen? Peer, dank u wel. Je hebt fantastisch dingen deze weken. En ik hoop dat de volgende weken nog volle meer is, jongen. Want de Westerijn maakt er natuurlijk een fantastisch spektakel van. Dat belooft wat. Ontjen en we zullen naar je weekend. Dan is het nou tijd om voor de laatste keer naar het jaar 2050 te gaan. De basiskwalibijn in ons mij. En Justin Bieber komt. Maar waarom? We weten het zometeen. Ja? Ja? Want Rabi had hier nog lang geen grisiën. Weet je dat hij het verven? En hier geen rimpels. Anti-rimpelcrème. Inderdaad. Jongens! Justin Bieber, die zit gewoon in uw hotel. Echt? Ik ga gewoon zijn ontbijt bracht van de morgen. En wat voor man wie het? Nou ja, eigenlijk gewoon een normale man. Normaal? Ja, helemaal net eigen wies is daar. Oké. Stop! Achteruit. Ja, doe maar. Achteruit. Mooi. Maar. Waarom ben je hier, Justin Bieber? Nou, ik zal je als allereerst vertellen, ik ben je net kalm om een concert te gaan. Waarom net? Ja, ik ben je kalm omdat mijn oerpaken, Johannes Biesma, die had je werken en die had je zelf wennen. En ik zou graag een rondleiding willen hebben. Oh, die gaan wij nog aan. Stap van een jeer! Dat is wij! Oh, stap maar even. Hier kan Lieke goed vertel je me je man, man. Ja, dat is goed. Dat is goed. En dan wil ik eindelijk wel eens weten waarom ik mijn hotelkamer net kan krijgen. Nou ja, joh, hier altijd de beste kamer en alles hartstikke goed. Maar ja, hij weer er nou en hij hier eigenlijk jouw kamer nodig. Want hij is hartstikke beroemd natuurlijk, dus hij heeft jouw kamer eigenlijk nodig. Maar jij dat nou goed kent, ik zij haar kamer net krijgen omdat ik daar moet sliepen. Terwijl de rest, al die kamers gewoon vrij binnen. Ja, eigenlijk wel ja. Dan vind ik... Ho, waar is jouw hoen? De hoen? Waar is die hoen? Ja. Ik kan het samen voortressen. Jongens, die hoen die schiet daar het hele kanaal heen te soepen. Altijd door drunnen wetter en die sherrycans huilen al het Noordië. Baby, oh baby, oh baby, oh you gotta always be mine. Waar je dat toch? Justin Bieber wie naar Beets, want hij is gewoon een oud-stammeling van Johannes Biesma uit Nijbeets. Wie hier dat bedenken kent? Nou, waar weet wat er nog meer komt uit Nijbeets tussen nu en 2050? Waar weet? Maar we moeten nou met z'n allen weer waarom naar het jaar 2012. En wat doen we in het jaar 2012? Wij het moeten nou tijd nemen om afscheid te nemen en mensen te bedanken. Ik wil heel Nijbeets bedanken. Iedereen die voor de schermen stond had, achter de schermen en vanzelf het publiek. Iedereen bedankt. En ik, zonder Omroep Friesland, de help en inzet van Omroep Friesland, hier we dit programma natuurlijk net meidje kind. Is het nou tijd om van je thuis afscheid te nemen? Ik zou zeggen, de volgende keer, waar wit, ontjen. We gaan eruit met feestmuziek van het korps.